Goedenavond allemaal. Goedenavond allemaal. Oké, we zijn er. Dan is het goed. 50 jaar geleden, sinds de allereerste surf. Op deze Rotterdamse bodem, er is een hoop gebeurd sinds 1974. Mensen gingen, mensen kwamen. Maar de sport, de plek en de sponsor bleven die hele halve eeuw samen. Dat is niet alleen speciaal. Dat is niet alleen bijzonder, dat is uniek in Nederland, misschien wel een klein wonder. Dat heeft te maken met vertrouwen, voortbouwen op voorheen. Maar ook vormgeven aan een toekomst, interessant voor iedereen. Van tennissers tot liefhebbers, of een beetje van allebei. Van supporters tot stakeholders, ze dragen allemaal bij aan sport in de stad. Al doen we het daarmee tekort. Na 50 jaar zit er namelijk ook een beetje stad in de sport. Ja, toch? Niet dan? Onverstoorbaar, onverzettelijk, ongelooflijk hard werken. Leren winnen door verliezen. Strijd maakt uiteindelijk sterker. Alles geven, anders wezen, durven wezen dan de rest. Maar weten dat je nooit alleen beweegt naar game, set en match. Dat vraagt om overgave, durven vragen, impact willen maken, meemaken, medemaken, met elkaar ervaren dat het gaat om samenwerken. Dubbelspel. Inzetten en afwegen. Samen sta je helemaal niet sterk. Samen kun je juist bewegen. Partner zijn is jouw part doen dat het een lieve lust is. Maar daar zit ook het woordje art in, omdat partner zijn een kunst is. De tijd nemen, ruimte bieden, mogelijkheden delen. Het maakt topsport zoveel meer dan een spelletje om te spelen. Het zijn de werelden die samenkomen, mensen die elkaar ontmoeten. Jullie geven niet alleen maar richting, jullie bouwen aan de route. Herontdekken, grensverleggend, sport voor iedereen. Voor mannen en vrouwen, ook toprolstoeltennis en de beleving daaromheen. De indrukken, voor altijd, in menig hart aanwezig. Want een moment is maar voor even, de herinnering is eeuwig. Dat is hard werken, met het hart werken, op de voorgrond, achter de schermen. Consistent, consequent, daarin schuilt zo'n ontiegelijk grote kracht. 50 jaar, dat verdient een woordgrap. Wie had het op voorhand gedacht? Op alsjeblieft nog heel veel meer, van al dit goeds en moois. Op nog minstens 50 jaar, een eeuw hier in Ahoy. Nogmaals een groot applaus voor Derk Otten.